Deze samenvatting wordt mogelijk gemaakt door AGO Financieel en Fiscaal Advies, Roosendaal Sport on Wheels, de scooterspeciaalzaak van Nederland, VDB Recreatie Avontuurlijk Ontspannen, de businessclub van DVS 33 Ermelo en de Club van 100. En de wedstrijd is begonnen onder leiding van scheidsrechter Henschens. Gelijk weer de lange bal van Roald de Vries. Lars Dekker, Daniel van Warven. Osturk, die daar gelijk Benjamin Roemion aan het werk kan zetten in het strafschopgebied. Roemion, die hem gelijk op de plof neemt. Met alle risico's van dien. Ja, ook het risico dat hij er eventueel in zou kunnen gaan vliegen. Maar in dit geval zeker een metertje of 8. Oktay Osturk. Van Warven. Iets te moeilijk bedacht en gespeeld. Van Warren, of Roemion, die daar prachtig wegdraait. En daar, ja, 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 dat is hem weer! Olivier Pilon, prachtige paas van Benjamin Roemion. En Olivier Pilon, heel slim, achter zijn man weglopend. Heel stiekem, prikte die bal in de verste hoek. En DVS staat volkomen terecht hier op een 1-0 voorsprong in Amsterdam. Daniel van Warven met de kopbal. Nee, een metertje naast de paal. Terwijl we even aan het kijken zijn naar de helderheid van de camera. Zet de microfoon, leg ik even neer en we komen zo weer terug. Gaan we even kijken. Pilon, 1-1 op de keeper. Nu nog, is het een bal die vliegt? Ja, die vliegt erin. Het is 2-0, het is Daniel van Warven. Bal slecht weggewerkt en Daniel van Warven bewijst zijn waarde gelijk in deze wedstrijd. Heerlijk doelpunt. De defensie van Ajax stond een beetje bij te kijken en zo is het leuk hier in Amsterdam. Ze laten zich nu wat te vaak aftroeven. Nu Benjamin Roemion. Ruimte ontstaat vanzelf nu natuurlijk. Pilon. Ziet daar Osturk. Nou, komt hij? Nee! Oh, bijna, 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 bijna. Prima aanval, DVS. Op het allerlaatste moment nog net op tijd geblokt door Jake Wolgarten. Lars Dekker, Lars Dekker. Roemion, nu. Ruimte. Doe wat met die ruimte. Roemion, trek naar binnen. Schiet op doel, maar... Ook weer onder de luide toejuichingen van het DVS-publiek. Ja, de verdediging van DVS is beduidend drukker dan in de eerste helft. Nu, Olivier Pilon. Roemion. Roemion. Olivier Pilon. Heel goed gezien. Daniel van Warven. Hij schiet de bal net naast. Half metertje, 30 centimeter. Ja, DVS 33, volkomen terechte 2-0 overwinning. Ze hebben verzuimd om 3, misschien wel 4-0 te maken. En Ajax heeft misschien één kansje gehad, maar verder ook niet of nauwelijks iets te bedden gebracht hier. En daar balbezit toch voor Ajax, maar de scheidsrechter maakt er een eind aan. Deze samenvatting wordt mogelijk gemaakt door AGO Financieel en Fiscaal Advies, Roosendaal Sport on Wheels, de scooterspeciaalzaak van Nederland, VDB Recreatie Avontuurlijk Ontspannen, de businessclub van DVS 33 Ermelo en de Club van 100.